De Constant van den Stok Foundation werd in 2011 opgericht om sociale activiteiten te organiseren ten voordele van minder bedeelde mensen, gehandicapten en in het bijzonder jongeren en kinderen. In december van vorig jaar ondertekende Brusselstad, Ukkel, Etterbeek, Elsene en Sint-Gillis een overeenkomst met de stichting voor een nieuw project. Samen willen ze met behulp van voetbal kansarmen tussen 10 en 13 jaar in Brussel op de schoolbanken houden. De bedoeling van de foundation is van de kinderen te helpen. Dus kinderen dat ofwel gehandicapt zijn, zieke kinderen of sociaal benadeelde kinderen in België. We zijn in testperiode, dus we zijn begonnen met 3 gemeentes. Die zijn er 5 ingeschreven, maar zijn er 3 effectief begonnen met een tekort aan velden. Maar tot hiertoe verloopt alles zoals we het gedacht hebben. De foundation staat in voor de financiering van het project, maar ook de gemeentes en scholen moeten hun steentje bijdragen. Dus voor de minder bedeelde kinderen hebben wij dus een project opgestart. Met gemeentebesturen en scholen en om het spijbelen te bestrijden. En ook om de schoolresultaten te verbeteren. Dus de kinderen mogen en kunnen naar een trainingssessie komen, ofwel de woensdagnamiddag ofwel de vrijdagavond. Momenteel loopt het project al in 3 van de 5 gemeentes. Brusselstad, die de overeenkomst als eerste ondertekende, heeft nog altijd geen veld gevonden. In Brussel natuurlijk is het altijd moeilijker, want er zijn veel aanvragen van infrastructuur en sportieve infrastructuur. En u weet dat in België, en meer bepaald in Brussel, ontbreekt het een aantal sportieve infrastructuur. En ten tweede, iedereen wil natuurlijk een veld buiten. Maar dat is niet zo simpel. Er zijn ook natuurlijk clubs of abonnees of mensen die constant op die velden willen spelen. Dus het is niet zo evident. Dus nu in juni gaan wij dus de beschikbaarheid van onze velden voor het volgende seizoen bepalen. Elke training wordt begeleid door een gediplomeerde trainer van de Koninklijke Belgische Voetbalbond en een opvoeder om alles in goede banen te leiden. Exactement, en tant qu'ancien footballeur et en tant que passionné, ça fait que du bien de voir les enfants. Déjà, si le programme peut apporter les enfants à avoir de bons résultats à l'école. Comme je leur dis que l'école ça ne finit pas, mais le football, c'est un moment que ça finit. Ils doivent tenir bon à l'école, surtout à l'école. C'est ça qui peut leur garantir un futur certain. Ben voilà, donc moi en fait ici il y a le coach et moi éducateur, donc j'encadre le groupe. Et j'aide le coach, tout ce qui est discipline. Donc voilà, de façon à ce que ça se passe bien et que l'entraînement se passe bien. Zowel de trainer als de opvoeder merken een duidelijke vooruitgang bij de kinderen. Il y en a beaucoup qui ne savaient même pas. Mais aujourd'hui, je vois comme ils sont enthousiastes. C'est ça qui me plaît aussi. Bah déjà, on va parler niveau jeu, il y a eu une nette amélioration. Parce que bon, au début, on va dire la moitié d'entre eux jouaient déjà au foot et certains ne jouaient pas. Donc il y a déjà une nette amélioration à tout ce qui contrôle, passe, etc. Et puis si on doit parler de discipline aussi, on se rappelle avec le coach, les premiers entraînements, c'était pas évident parce qu'on connaissait encore personne et chacun a des caractères bien différents. Et maintenant, au fur et à mesure que les mercredis passent, ça se passe dans l'ensemble très très bien. Ook de kinderen zijn tevreden met het project en beseffen het belang van goede schoolresultaten. Qu'est-ce que tu as déjà fait aujourd'hui? On a fait un match, on a fait 2 exercices avec ballon et sans ballon. On a fait 2 équipes, on a joué au foot comme il faut. Est-ce que tu trouves le plus important l'école ou le football? L'école et le football pour me relâcher. Comment sont tes résultats à l'école? Ça va. Ça va? Zo très bien. Het project staat nog steeds in zijn kindervoetbalschoenen, maar de voorzitter van de foundation, Kiki van den Stok, heeft grote ambities voor de toekomst. Het ultieme doel is eigenlijk de 19 Brusselse gemeenten te kunnen verenigen om dus in iedere gemeente een ploeg en op het einde van het seizoen een toernooi te organiseren.